begon allemaal in mei 2016. Ik had een tweedehands breimachine gekocht in een kringloopwinkel en dacht, vol overmoed, dat doe ik wel even. Het eerste resultaat was nog niet helemaal, zou ik willen zeggen. Een kleine poging later werd het nog iets succesvoller, maar... Enfin, was even een jaar stilgestaan. In februari 2017 had iemand weer een breimachine gestopt bij een kringloopwinkel, dus ik kwam ophalen en neergezet bij de maakplek, onze lokale makerspace. En er zat een heleboel bij, behalve hetgeen wat ik nodig had. Een slot. Dus breien lukte een heel klein beetje, maar weer nee. Een beetje sip was het allemaal wel. Maar, halfjaartje later, boem. Ik ben aangesloten bij een breimachineclub en via Ria en haar man Koos krijg ik ontzettend veel informatie over hoe de besaap werkt en wat je er allemaal mee kan. Ik word aangevuld. En 3 dagen later, boem, nieuwe breimachine. Gratis en voor niets opgehaald via Marktplaats. Yes. En dan 3 weken later mijn eerste succes. Polskaarten. De reden waarom het eigenlijk allemaal begon. Ik ben namelijk altijd ontzettend geïnteresseerd geweest in de geschiedenis van computers. En als je geïnteresseerd bent in de geschiedenis van computers, kom je eigenlijk altijd uit bij textiel. Want polskaarten werden voor het eerst gebruikt bij weefgetouwen. En een weefgetouw, ik heb geen idee waar ik hem kwijt zou moeten. Maar een breimachine past wel. Hoe dan ook, terug naar het verhaal. Om de afbeelding van de polskaarten in het breiwerk op de juiste plek te krijgen, moest ik wel een onderbrekingspennetje, nieuw ontwerpen en 3D printen. En dat zal niet de laatste keer zijn. En dan komt er een nieuwe breimachine bij, de Brodel KH19. En die machine hack ik met een IOP circuitboard. All yarn is beautiful. Een systeem waarmee je makkelijk, nou ja, enigszins makkelijk, je patronen direct van de computer op de breimachine kan zetten. En dat heeft ook een direct resultaat. Glitchy, maar daar houden we van. Toch wordt het nooit mijn favoriete breimachine. Een enkelbed en hij breidt gewoon niet zo lekker. Nee, ik ben pas een fanboy. En dat is waar ik denk dat het mis begint te gaan. Ik teken uit de handleiding het lettertype over, zodat ik mijn eigen t-shirts kan maken. Want vroeger droeg ik t-shirts op straat, zodat mensen die ook fan van de band waren, me konden herkennen en met me zouden praten over breimachines. Maar helaas, dat gebeurde nooit. Jammer. En in de tussentijd elke dag Marktplaats afstruinen, totdat hij er was. De Bazaar E6000. Wat een machine. De Rolls Royce onder de breimachines. Met een seriële interface van 300 baud kon ik hem zo aansluiten aan mijn computer. En het allereerste dat ik breide had glitches. Maar glitches die je kon reproduceren. En ik wilde meer weten. Wat zat er verborgen achter die naalden? Wat zorgde ervoor dat het werkte zoals het werkte? Ik haalde de chip uit de machine en las hem uit. En daar waren ze weer, glitches. Blijkbaar moet je alle aarden aansluiten. En dus ook de aarde van de data snel genoeg opgelost. En mijn eerste plan was om 1 patroon te vinden. Patroon 1256. Een patroon van 8 bij 10 dat ik wilde veranderen met mijn eigen informatie, zodat ik niet meer hoefde te laden. En daar was hij. 1 lege byte om aan te geven dat het de start is. Dan 2 bytes die de afmeting aangeven en dan het patroon zelf. 180 graden gedraaid, ondersteboven. En het nieuwe patroon dat ik erop wilde zetten was eigenlijk heel simpel. Tellen. Van 0 tot en met 15. Of in hexadecimaal. 0 tot F. Maar in patroon 1155. De machine gaf een foutcode. Shit. Maar met 1 simpele druk op de knop kon ik gewoon door. En daar was het. Het patroon zoals ik het had ingediend. En nu wilde ik alle 2 kleuren technieken. En uiteraard duurde dat wel even ietsje langer dan deze klik, maar het ging.
Het is inmiddels 14 oktober 2019. En het gewone plaatjesbreien gaat mij inmiddels goed af. Foto door Koen de Koning. Maar ik zoek nieuwe uitdagingen. Ik heb een artikel gelezen over 3D-breien. En ik, waarom dat niet? De software is openbaar beschikbaar. En ik heb een demo gemaakt op de computer. Nu is het alleen nog maar een kwestie van breien. Toch? Maar misschien is het wel verstandig om te beginnen met een iets simpeler voorbeeld. Iets wat we de neus noemen. Want ik vertaal de breimachine instructies naar de code en Constance breidt dat. Een vrij simpele code die per karakter aangeeft wat het is dat je moet doen. K, brei een steek. I, voeg een steek toe. D, minder een steek. N, mis een steek. Degene waarvan we niet helemaal zeker zijn wat het doet. We zien hem heel vaak voorkomen op het moment dat we verkorte toeren krijgen. Die zijn niet. En dan als laatste E. E is om af te kanten. Rode steken worden tegen de richting ingebreid. Met de hand lijkt het wel te lukken. Door de rekbaarheid van de stof is het soms wel moeilijk te bepalen of het precies past of dat ik het op maat rek. Maar na een aantal tests geloven we dat het gaat lukken. Tijd om de ambitie flink op te schroeven. Een zelfportret als sok. Want 3D breien bestaat al zo lang als er sokken gebreid worden. Ter inspiratie maak ik dit voorbeeld. Absoluut niet zo te breien, maar het ziet er wel mooi uit. Wij beginnen ietsje simpeler. Met basisfiguren. De piramide, de kubus, de bol en de cilinder. De kat slaan we over. De cilinder lukt uiteraard. De rest van de figuren is ietsje twijfelachtiger. De bol ziet er goed uit. De piramide past goed. Alleen de kubus vertoont kuren. En Constance maakt die dan ook niet af. Maar ik denk dat het goed kan komen. Dus ik visualiseer de steken in 3D en probeer op die manier erachter te komen waar het mis zou kunnen gaan. Achteraf blijkt het ook niet te kloppen, maar dat weten we hier nog niet. We gaan een zelfportret maken. Ik lever de breiinstructies aan op basis van een 3D-model. Maar het is 23 augustus 2020 en we gaan weer een lockdown in. Mijn hoofd voelt wollig en zit vol met gruis. Ik hou even helemaal op met breien. Maar ik blijf clipjes onderzoeken. Met video. En wat ik verder maar in handen krijg. Een jaar later begin ik opnieuw met breien. Waar ik al eerder begon. Met sjaals.